Een stuk van heel graag. Zullen we wel zien. Jongens, jullie moeten maar bijvragen als jullie nog dan plakt er eerst. Nee, de overigens is open, dat is voor de judo. Nee, wat gaat jij nog niet? Maar deze... Kan je eens kijken? Soep. Hey, van mama. Ja, kusje mama. Ik wil zeggen, welcome to my... Oh, sige na. Caducci. Merci. Het biedt alles vol bloemsuiker, denk ik. Huh? Nee, je moet... Ben je blij vandaag?